baardje heb jij. Hé, wat een mooi baardje. En nog een beer? Laat mama eens zien. Oh, ik heb het niet. Heb je een sleutel? Dankjewel. Dit is een mooie sleutel. Hé? Ben je aan het winnen, Zet? Ben je aan het winnen van opa? Nee. Oh. Wat ga jij doen? Ja. Klappen, klappen, klap. Klappen, klappen, klap.